Vanaf nu mag duidelijk zijn dat ik het Rijk in drieën heb gedeeld. Ik ben vastbesloten dat ik, nu ik op leeftijd ben, de lasten, de verantwoordelijkheden van me afschud. En ze overlaat op jongere schouders, zodat ik verlicht richting de dood kan kruipen. Die verduisteringen van maan en zon de laatste tijd die voorspellen weinig goeds. Liefde verkilt, vriendschap verwatert, broers vervreemden van elkaar. In de steden breken rellen uit, burgeroorlogen in buurlanden. Vernietig al het schurftig staat waar zulk ondankbaar kroost uit spruit. Ik gehoorzaam, hou van en respecteer mijn vader zoals het hoort. Weg, uit mijn ogen! Ik zweer je af. Ik heb je liever dan woorden kunnen vangen. Noem jij mij een nar? Een nar is meer dan niets. Hier, trek mijn laars uit. Snel, snel, snel. Hop, hop, hop. Vaarwel.